De KNRM stiet klaar van mensen en beesten die niet op het water. En dat al 200 jaar. Je kan de stroming soms lezen, de zandbank ontwijken. Dus op het moment dat die pieper gaat, dan begint de adrenaline al een beetje te stromen. En dan moeten we in de auto naar Lauwersoog. En dan is het altijd onderweg even uitvogelen met z'n allen wat er nou precies aan de hand is. Je komt daaraan en iedereen die heeft de spirit te pakken om met z'n allen het probleem, wat er dan ook maar is, om dat op te pakken en op te lossen. Er zijn altijd nog helden bij nacht en bij ontij. Ze splijten de golven met de kop van het schip. Ver van de haven, dwars door de storm, dwars door het donker op zoek naar een licht. Het lijkt net of jullie zijn gered uit de klauwen van de storm. Wat een prachtig lied. Ja, dankjewel. We hebben samen in de studio geweest om het te maken en in te zingen. We hebben heel veel lol in gehad, sowieso. En ja, het doel was natuurlijk het verhaal van de KNRM vertellen. En ik hoop dat dat een beetje gelukt is. En het mooie is, een liedje, hè, we hebben het met z'n allen gezegd, met Fantijn en Fluitsma. Dat verzin je niet, het verzint jou. Dus je moet gewoon luisteren naar die gasten. Je moet beelden zien van de KNRM, dingen horen die er gebeuren. Of we zijn ook een paar keer op zee geweest met die bootjes. Ja, ik vind het een van de leukste dingen die ik al gedaan heb. Het had vandaag om hier te komen al heel wat voeten in hadden. Jullie zouden met helikopter komen. Zo. Ja, dat zouden we inderdaad. Maar ja, het weer was niet goed genoeg. Dus we zijn lekker met de auto alsnog deze kant op gekomen. En nou hier op deze supermooie locatie. Ja, we dachten we beginnen in Neeltje Jans in Zeeland. En als je dan ergens moet eindigen in je leven is het toch Lauwersoog. Ja. We hadden het niet willen missen, nee. Friesland Poppen, dan moet je toch, je wilt niet begraven worden in Neeltje Jans. Want voor je het weet word je weggespoeld daar door Oosterschelde. KNRM, 200 jaar en dan mijn zoon. Ja, dat is perfect. Het vertelt het verhaal. En dat is echt, wat hem doet, hij had echt supergoed verteld. Echt, ja. Perfect. Beter dan dat kind. Het zijn toch allemaal helden? Het zijn zeker helden, ja. In deze tijd waarin we ook wel veel op onszelf zijn, is het gewoon heel leuk om te zien en mooi om te zien. Er zijn gewoon helden en die zitten bij de KNRM onder andere. Wij gaan dat nooit van zichzelf zeggen natuurlijk, want die hebben de bal aan hun lijf. Je doet gewoon wat je doet. Maar als je een liedje maakt, dan mogen wij dat wel zeggen.